De oproepenmolje kunnen van 10 uur oud terjocht in de sporthal van de Westereen om DNA-oud te staan. En het lijkt er van de morgen op dat de opkomst wel eens heeg we de kin. In het eerste jaar komen zo'n 70 man, zo blijkt uit uw eigen telling. Hoe belangrijk vind je het om mij te doen? Nou, ik vind het heel belangrijk. Je mag de datum wel pakken. Jazeker, het wordt nog lang genoeg. Je moet ze te pakken, hè? Of ja, je mag het pakken, hè? Maar ja, ik had op 0,0. Ja, ik stakje dek zijn, maar daar heb ik het op 0,0 had het niks jouwt. Dus je bent echt niet benauwd dat de dier in je familie zit? Oh nee, daar ben ik niet benauwd voor. Maar ja, als het al zou weer, dan had er pech gewoon, hè? Zie je, dan moet er nog geen huizen. Familie of geen familie, daar zit ik niet mee. Of ik mijn broer? Nee. Of weet jouw broer, dan wil je nog graag dat het Ja, oplost wordt. Ja. Denk je dat er een soort mensen binnen hier in de Westerijn die het net mij doen? Ik denk het net. Ik denk dat iedereen wel komt. Jawel. Zullen we eigenlijk weer van die soapbars, zeg maar. Dat Jetsa, dat is een echte verstrenger. Maar toen was dan, nee, ik denk, ach, zal misschien altijd moest wijzen die denken, nee, doen we het net. Nou, ik geloof het net. Ik geloof dat zal die mij doen. Want is de sociale druk je grut in de Westerijn om mij te doen? Nee, ik denk het net. Nee. Er binnen mij ook al overplakken dat het DNA-oudnom worden kan. Ik mensen die het net oproepen binnen, kunnen het DNA-oud aan. En dat doet burgemeester van Kollemeloon Ben Bilker. Hij wenne in 1999 nog in Ljouwert. Mijn familie komt wel uit de Noord-Eerst hoeken. Die document omstreken, dus ja, je weet het maar nooit. Dus dat wie voor mij ook een argument. Ik denk, ja, dat weten we net. Dus ik vind op vrijwillige basis, wil ik mij dan, maar ik wil het zien laten van dat het heel wichtig is. Ga je ook twijfelen dat je mij het zoenen? In eerste instantie wel, ja. Maar na wat informatie gewoon, ik dacht, ik heb niks te verwerken en waarom zou ik het niet doen? Ik heb wel thuis nog wat zonder met doen, maar twijfel je? Nee. Ik denk dat maar wel maar mij doen. Ik denk dat iedereen wel benijd is, maar ja, je wil weten wat, hoe en wat. En als je daar dan een beetje bijdrage aan leveren kan, dan denk ik dat maar we dat maar doen.